En dan krijg je dus turbulentie. En dus lastige situaties. Wat voor mij, ik loop hier ook net, dus voor mij ging er een door. En de tweede achter mij ook. Dus ja, zo kan het dan gaan. Nee, nou, we doen altijd... En dan gaat hij een rondje over en gaat hij nog een keer proberen? Ja. Ja, ik weet niet of ze dan weer voor deze baan kiezen